It's dancing around again. Well, it tamed the demon inside her. It's dancing around again. Well, it changed the trouble soul. Oh, this dancing around again. Well, it break uncomfortable silence. Oh, this dancing around again. Come on, baby, hit the floor. Dat is het voordeel bij een LP. De hoes doet wel iets of zo. Weet je. Als je een plaat koopt, in eerste instantie de band die die plaat gemaakt heeft, is belangrijk. Maar als je bijvoorbeeld zo'n hoes ziet, dat spreekt tot verbeelding. En dan is dat fijn dat dat niet een klein cd'tje is, maar een grote plaat. Of bijvoorbeeld, die had ik ook meegenomen, Tres Hombres van ZZ Top. Ik zou andere platen van ZZ Top ook kunnen meegenomen hebben voor de muziek. Maar, voilà, kijk. De meerwaarde van albums. Dubbele albums, 3 dubbele albums. Dan noem ik nog eens artwork. Mijn eerste singeltje was echte singeltje, want ik heb zelfs platen gehad van Connie Froibus. Maar dat moet eigenlijk niet geweten zijn, alhoewel het een schoon hoes was. Connie Froibus, dat was een cowboy. Ja. Ik denk dat ik toen voor deze keer opgewonden geraakte nog gewoon. Niet onbelangrijk. Dit van één terzijde. Eigenlijk, ik herinner me nog, elke zaterdagochtend begon dat samen met mijn vrienden. Wandelden wij daar naartoe en stonden we aan die vitrine te kijken. Ook naar die platen en in de verte, want daar stond het Electro en daar in de verte. Wow, die plaat van Deep Purple hebben ze. Ja, shit. En dan toch maar naar binnen gaan en dan toch met de plaat zo komen en zeggen: mogen we deze plaat eventjes luisteren? En dan, Weer al! ja, en dan de man dat opzet en zo wat verveeld kijken zo, en dan zo één voor één luisteren. Zo. Stuk gek. En dan de hoofdtelefoon doorgeven aan de andere en dan zo geld tellen. Damn, nog 50 frank en dan heb ik hem. Dat was ook het voordeel aan die Dat is platenzaken. fantastisch eigenlijk. Die gasten die kenden nu dan ook op de deur. Ja. En dan kwam er binnen, hé, dat is wel iets voor denk ik. Ja. En dan kreeg je gelijk een plaat onder hun neus gestouwen of dan legde die dat op de pick-up en dan konden dat gaan luisteren. Dus die wisten ongeveer op de duur wel wat dat je top vond. Dus, dat is ja, inderdaad een fijne manier om heel interactief muziek te leren kennen. This dancing around again. Will it start a new revolution? This dancing around again. Will it turn the water to wine? Mijn zoontje die is 8 jaar en je zou zeggen met alle Nickelodeon en tablets en alle flashende media die je nu hebt, gaat dit compleet aan zo'n jongen voorbij. Wel, hij was op een gegeven moment door mijn platen aan het bladeren en hij vond die plaat. Hij zei, wow, Batman. Ja, ik zeg ja, dat is de muziek van Batman, zullen we die eens opzetten? En die is toen, en ik weet, zoals ik dat vroeger deed bij mijn grootmoeder, het ritueel van een plaat draaien. Die is toen gewoon op een stoel gaan zitten, baf, voor die platenspeler, met die hoes in zijn hand. En hij heeft dan meestal met mij zo de plaat opgezet. Zo is hij heel die kant blijven zitten. Ik ging terug in de keuken afwassen. En na een half uur was het, papa, het is gedaan, omdraaien! Dan liep ik de plaat omdraaien en dan draaide hij ook die gaft om, poef, en dat was het gewoon. En dat doet hij nog regelmatig, dat hij vraagt, dan is hij weer aan de platen bezig. Zullen we de plaat van Batman? Ja, de plaat van Batman nog eens spelen. Baf. En dan zet hij zich, zeker ook met die geluidsfragmenten die tot de verbeelding spreken en dat geluid van de Batmobile en zo, maar het is wel mooi om te zien dat het draaien van een plaat en dat ritueel, dat nog altijd tot de verbeelding spreekt en zelfs een manneke van 8 jaar aanspreekt. Kijken. Weet je dat nog, die akoestische sessie dat wij gedaan hebben in Duitsland in die platenwinkel? Ja. Daar hebben we veel gekocht. Ik denk dat ik bijna 100 LP's gekocht heb. Ja. Die kostten 1 euro of 2 euro het stuk. En daar zat van alles tussen. Zelfs deze denk ik. En die had ik al wel op CD, Led Zeppelin 2. Maar dan, als je die op vinyl opzet, dan merk je pas het verschil in klank en dat die muziek echt wel zich uitermate goed leent om op vinyl te luisteren. Voor die platenbak staan en echt uitnemen, kijken, zo aan de kant leggen of niet. Ik vind dat zalig. Ja, en gaat dan ook wel de Bruin Kroegen in België, waar dat
ook alleen vinyl was gewoon. En ik werkte soms in een van die kroegen. En dan zag je ook wel van, deze moet ik... En dan kon je al beluisteren eigenlijk, in de kroeg. Dus dan wisten van, die gaat kopen, die gaat niet kopen. Eeuwig, weet je, als dat aan de ene kant af was en de barman was aan het tappen, dan bleef dat zo'n half uur... Maar dat was fantastisch eigenlijk. Dan had iets voor over te zagen. Dan gaan ze dan, hey joh! Dust! Plaat! Zo was het dan ook. Dust, plaat, dust.